Goedemorgen iedereen. Wij van groep 8 zullen het vandaag hebben over hoofdstuk 8 en hoofdstuk 9. Hoofdstuk 8. Boekingen bij toepassing van de kostenplaatsenmethode. In dit hoofdstuk besteden we allereerst aandacht aan de nakalculatorische kostenverdeel en dekkingsstaat. De nakalculatorische kostenverdeel en dekkingsstaat is een overzicht waarin de directe kosten via de kostenplaatsen worden doorberekend aan de kostendragers. Op de te maken nakalculatorische staat vermelden we namelijk de werkelijke indirecte kosten en de doorbelastingen. Nakalculatorische bezettingsresultaat is het resultaat als gevolg van een ongelijkheid tussen normale en werkelijke bezetting. Voor de volgende kernwoorden moesten wij teruggaan naar hoofdstuk 7. De eerst verdeelde kosten zijn indirecte kosten die vanuit rubriek 4 worden toegerekend aan de verschillende kostenplaatsen. Doorbelaste kosten zijn indirecte kosten die door een kostenplaats aan andere kostenplaatsen of aan kostendragers worden doorberekend. We zullen het verder hebben over hoofdstuk 9. We zullen dan nu verder gaan met hoofdstuk 9, de budgettering van de indirecte kosten. Als werknemers cijfers in een begroting moeten halen, zeggen we dat de begroting taakstellend is. Zo'n begroting noemen we dan budget. Kostenbudget. Kostenbudget is een budget waarin alleen kostencijfers voorkomen. Het opstellen van een budget voor indirecte kosten kan op verschillende manieren gebeuren. We onderscheiden dan het vast budget, een variabel budget, het gemengd budget. Bij de bespreking van deze kostenbudgetten maken we gebruik van de kostenplaatsenmethode. Bij een vast budget nemen we in het afdelingsbudget een vast bedrag aan, toegestane kosten per periode op. Het toegestane kostenbedrag is dus niet afhankelijk van de bedrijfsdrukte. Bij vast budget maken we onderscheid tussen twee soorten budget: het voorcalculatorisch budget, het nakalculatorisch budget. Het voorcalculatorisch budget dat wordt opgesteld voordat de budgetperiode begint. Het nakalculatorisch budget dat na afloop van de budgetperiode tegenover de werkelijke kosten wordt gesteld. We hebben twee sommen gemaakt met de respectievelijke hoofdstuk. De eerste som gaat over hoofdstuk 8 en de tweede som gaat over hoofdstuk 9. Volgens de nakalculatorische kostenverdeel en dekkingsstaat van Parbo NV zijn voor de afdeling fabricage de gegevens bekend. Werkelijke kosten zijn onderverdeeld in personeelskosten, die staan voor 33.260.216 SRD. Afschrijvingen, die staan voor 15.570.113 SRD. Grondstofkosten staan voor 12.262.673 SRD. Totale eerstverdeelde kosten staan getotaliseerd voor 61.093.002 SRD. Doorbelaste kosten door verschillende hulpkostenplaatsen staan voor 8.906.998 SRD. Totaal wordt het 70 miljoen SRD. De gedekte kosten voor 20 machines zijn voor 720 uren per maand maal 12. Die 12 staat voor een jaar. Is 172.800 à 150 SRD. Die staat getotaliseerd voor 25.920.000 SRD. Dat is een voordelige afdelingsresultaat van voor totaal 44.180.000, sorry. 44.080.000. Voor de verdere gegevens staan het machineuurtarief van 150 SRD, die wordt onderverdeeld in het tariefdeel voor constante kosten van 85 SRD en het tariefdeel voor variabele kosten van 65 SRD. Dat is dus TC en TV. In de afdeling fabricage is de normale bezetting 1.776.000 machineuren per jaar. De productie is gelijkmatig verdeeld over het hele jaar. Gevraagd: 1. Bereken de maandelijkse bezetting. 2. Bereken het nakalculatorische bezettingsresultaat in de afdeling fabricage in december 2019. En 3. Bereken het overige resultaat in de afdeling fabricage.
We zullen nu beginnen met de uitwerkingen van hoofdstuk 8, eerste som. Bereken de maandelijkse bezetting. De normale maandbezetting in de afdeling fabricage is. De machineuren zijn gegeven en dat is 1.776.000 machineuren. Die gaan wij delen door 12 omdat wij per maand willen weten. En zo komen wij aan 148.000 machineuren. Volgende vraag. Vraag 2. Bereken het nakalculatorisch bezettingsresultaat in de afdeling fabricage in december 2019. Formule hiervoor is HW min N maal TC. Hierbij geldt HW zijn de werkelijke hoeveelheid prestaties of werkelijke bezetting. De N staat voor normale bezetting en de TC staat voor tarief voor de constante kosten per prestatieeenheid. De berekening luidt als volgt. Het nakalculatorisch bezettingsresultaat. 172.800 machineuren min die 148.000 machineuren is gelijk aan 24.800 machineuren. Deze 24.800 machineuren gaan we vermenigvuldigen maal 85 SRD. En dat wordt dan 2.108.000 SRD. En dat wordt eigenlijk voordelig voor de nakalculatorische bezettingsresultaat. De laatste vraag. Bereken het overige resultaat in de afdeling fabricage. De afdelingsresultaat was gegeven en dat is 44.080.000 en de bezettingsresultaat was 2.108.000. Dat gaan we aftrekken en dan wordt het eindbedrag 41.972.000. De som die wij hebben opgesteld bij hoofdstuk 9 luidt als volgt. Op de afdeling werk en uitvoering van het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie worden na de begrotingsbehandeling alleen constante kosten gehanteerd. Het ministerie maakt dus gebruik van een vast budget. Het vast budget voor het begrotingsjaar 2019 is gesteld op SRD 960.000. Deze kosten kunnen normaal verdeeld worden over 4000 kilometer aan geasfalteerde wegen. Alleen in de maand oktober 2019 zijn de werkelijke kosten SRD 40.000. Het aantal doorberekende kilometers is 3600 kilometer. Ga het volgende voor het ministerie na. A1. Het voorcalculatorisch bedrag per geasfalteerde kilometer per maand. A2. Het nakalculatorisch vastbudget over oktober 2019. A3. Het nakalculatorisch dekking over oktober 2019. B. Deze afdeling heeft graag dat een overzicht van het budgetresultaat en het bezettingsresultaat door u wordt gegeven. We gaan nu verder met opgave 2 van hoofdstuk 9. De uitwerkingen. TC per jaar is 960.000 SRD gedeeld door 4000, dat is al aangegeven in de som, is SRD 240. Omdat het tarief per kilometer per maand is gevraagd, gaan we die 240 delen door 12. Komen we op 20 SRD. A2. Het nakalculatorisch vastbudget over oktober 2019. Dat is dan 4000 kilometer maal 20 SRD is 80.000 SRD. We kunnen dit bedrag ook anders berekenen. Dat is 1/12 maal SRD 960 is SRD 80.000. We gaan dan rustig verder met de volgende. Het nakalculatorisch dekking over oktober 2019. Dat is dan HW maal TC is 3600 kilometer maal SRD 20 is SRD 72.000. B. Bij B moeten we het budgetresultaat en het bezettingsresultaat berekenen. We gaan kijken naar de werkelijke kosten. Dat is al aangegeven in de som, dat is SRD 40.000. Het vastbudget, dat hebben we al bij A2 berekend, dat is 80.000. Budgetresultaat wordt dan 80.000 min 40.000 is 40.000.
Dus we hebben te maken met een winst van 40.000. Bezettingsresultaat. Dekking. Dat hebben we ook al berekend bij A3. Dat is 72.000. Bezettingsresultaat wordt dan 3600 kilometer min 4000 kilometer maal SRD 20 wordt 8000. Dat is een verlies van 8000. Hierbij zijn wij aan het eind gekomen van de tutorial. We bedanken jullie voor de aandacht en tot de volgende keer.